Deki ukrabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng na tampum fui ala. Sweet konaini ina datra uso paramarigo. Dis na presi pe you kan kong di ala datra siki. Den datra fono ekna dei nanga neti di ala yu datra sorgo. Aprese opo mofoneti ina weekend nanga lat neti. Te anutu hei srefi da we kon nanga u egi siki wagi komitio. Te abun fanuru you kan kara concluti 1 to 4. Datra oso para maribo, you sorbo, na sorbo. Suriname altijd dichtbij, je sap vato. In Meati, Srana. Suriname, misa fetigi mama Srana, was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, no hoor not loop, tambri binu srefi, una de westrana man. Vaderland, Suriname is je vaderland, yeah. Deze leuke boeken kan je bestellen bij boekenbestellen.nl. Ja, Bradanga Sajau de Baka Kulturu TV speciaal voor jou. En natuurlijk, de Kulturu dan president is het special. En wie zien we hier? Ja toch, wie kent hem niet? Want Oesama Wasba. Deze meneer wordt een bekende Surinamer, Nederlander of Wayon Karasani. Die meneer is hier Kulturu TV. En Tamas en Taki. Taki. Want het is zijn mening natuurlijk. Ja, brada, de heer King himself. Faigo. Goedemiddag. Alles aan de boom. Ik ben sabit ook. Mina John Robert King, Rotterdammer, hart en nieren, maar Surinamer. Dat na me. En me bara alas ma odi. Saranama winspo de. Sabit ook. Rede met pinsta bij haar. Mina music batakere. Mevrouw SL D. Me bari wan odi na ngala de bara mi trape. Nanga bara kenet. Me bari wan odi 2 jaar. Speciaal nanga jongma. Vrouw bijna 100 jaar ook bij. Sabit ook. Breekt ook wel lukken 2 jaar. We tek notities fusa met taki. Sabit ook. We tak Saranama tori. Dus
Goedemiddag of goedenavond drap ik. Of naar goedemorgen drap. Nee, naar goedemiddag drap ik ba. Dat nou man, baro dit ook. Ja man, 5 uur verschil daar met Suriname. Ja, we bar alles man wat weet odi. Welkom bij Culturo TV en tide baka u de nasani. En altijd zo leuk, want we kiezen wel op briefie zani teushi. Pe meneer King uit town, want bijna 2 weken in onze meneer King. Alles aan heb sa. Want meneer King, wat sam vali op. Sam sa a wiki sa itak atodi so mustaki. Sana nyo so fa wiki. Nou, aan jou zoveel weken na tang is de me vlakke de maand. Dan zit ik na in een parlement, isabi toch. Dan moet ik aan de schrijven dan met oppositie naar een coalitie. Coalitie op een beschuldigde man bagatak zogenaamd. De man bij een serie een staatsolie. Dat bedoelt dat de man die na tracé. Op een mofo tak tijden man tak jaren no brada. Als een zij tak daar pen aan lei. Want een man dit tak we taken tanga deze de. President taken tak. Dat zogenaamd een sani postani onderpand. Dan money no bende. Dan dit de we taken. Dan mij kan maar weet ik wat voor leesig ba. Dan mij kan al bigi hey Hollands. Ja, dit moest je de liever baka krepi. Ne verstaan maar Holland dat is. Tegen man gewoon tak de man lei. En aan de nood man lei. Vanaf het begin de man lei. Dat nek de man weer naar verkiezing. Dan gaan morgen aan erbij maar. Dat na samen is het een familie op ja. Dat je in het parlement dus baka jaar reden. Maar ik denk je in de camera. Maar tegen man dat je zogenaamd de man bij ons heer precies. De man bij ons heer maar no voor jaar lang akba. Alle jaren we kies om mijn money de man voor staatsolie. De auto zijn bij ons heer. Tegen mijn taxa, met de man kan gaan bewijs. Als de man kan gaan bewijs, brada, hoor je me voor. Zeg je toch? Want het wordt zogenaamd. En dan zo dealen aan het tand met naar bouwta, maar ik van bouwta bij taxa kan we soort afhoef. Voor VAP. VAP bij taxa kon. Maar soort alle man die nyana nga voor mijn brada. En sabi ja, men sabi sang na ma. En san val me op want er zijn twee. De man die na kondre toch. Suma de na kondre. Zodat hij van die na kondre. Ik ben tak asani valida. Ik ben tak aan zomaar de man trappen. Zo man mij kon zo gaan de man kon train baka, de man kon train brada. Dat sa de kon doen nou. Sa de kon doen. De man aan het is het een promo, isabi toch. Taki, dat zo mina sa op de Amerikaan dit doet bij hè. Maar anyhow, de tada drapen tak zogenaamd de contrain. Zijn me kiri tak de man die na kondre. Verkiezingen door toch, jaren tapu toch. En satane do. Luko boom brada. De man tak blakama lesi, blakama loproko. Maar alle den staking, kona strati, protest, sumana is maar die da strati. Na blakas man, en ano blakas man die neroko, na blakas man die euroko, die want the money. Die nek is the money, 1 moon, 2 moon, 3 moon, jaar lang en de wanati. Ano kan toch. Maar mina koti voor mij, de man kon trainen, maar die ben ik jaren van tevoren dat zo meteen de man kon trainen baga. Zijn er met de ben kon trainen die baas ben dan bevend. Zijn er met de kon trainen. De man kon, zogenaamde man kon trainen, brada. Want maar stel, dus maar vraag dat je maar zijn er met die zangen dat die. Maar vindt dat ja, sernan, die zangen dat no, next erna. De man die na kondre, even jugu okong, sabi toch? Dat staan tijden maar dat je o je meer want dan minima. De wat ik was niet maar. Ik mina carre blaka bara niet zo, want dat soort ding. No, als zo to jere no. Maar als ding wan kondre brada. Als ding wan kondre. Dan mileri, dan mi gewoon verstaan. Het is zo dat hij de straat, je non pot je vesa straat. Want zodat hij nog leert dat keren no. Maar hou jij je man maar. Mevrouw nee. Zodat hij leert zomaar bieden weer zijn nak trui of morgen val ik maar studie trui. no, maar jere no. Ik verkies op 3 jaar over 8 maanden of zo. Dan no de man dus item moet de mout is dan. Voorbereiden toch. Zolang de mout dan hebben. Maar natuurlijk, jere no. Als hij op uitnodiging toch. De man, volgens mij zomaar de man kon. De man kon zomaar brada. Dan zet dat tori nang aan man ba. Je ziet het dan het toch. Lust dat chandu. Dan lust het dan rekeren nang abob. Heb je toch? Ama sap tak abob nou niets net. Heb je toch? No, No, time make me tegi. Minenta her abob.
Maar man de zogenaamd Etja Abob, Ronnie Brunswijk. Nou, niets nut. No, maar even man bij de kant, dat is een erg toch? Vanaf begin aan mijn tijden, man, vind ik, Sammitaki dat hem doet. Ben je dat aan het zien? Dus we lagere school, wij gaan stapje dus je denkt een organisatie. Zo dat soort big organisatie, in kan tijden, man, vind ik, Sammitaki dat moet op zijn. Maar volk Brunswijk toe. Volk Brunswijk. Dan maar tijden, allemaal, want Piqué gaat er naar de mat. Is even voor Piqué bij elkaar, wat ook boeriki. Dat boeriki, dat is een boeriki. Nee, maar Abob, mocht ze naar Ronnie Brunswijk. Want ama begrijpt dat de man gaskoro kies komen maar dat toch de mij doe sa amawani. Ja, maar dat kan dat maar beetje aan fosi zo, maar no ama change, ama say dat hey wacht hier, ama tak toeleider de, ama tak bouwt no zo Brunswijk, dus ama zie dat hey kan hem beter gewoon staan maar no mi ama draai. Ja na bara si brano Piqué daar goed is na fijne en een persoonlijk saneren. Maar if you know go moxie na een man die isabi toch terwijl isabi van tevoren smaden een man dan misref kan gaan en voor boerik en een persoonlijke raad want dadelijk in een conformie aantaki meneer dit of meneer dat ben karmi boerik meneer maar dat je ook toe ik mengen schrijf dan gaat de boerik die drapek ba No, kan dat man boeriki. Ja na brara die na maar op wat er gina maar drapen na een brokopon sungu den sma dan met de rest man kies de monitor. Maar abab zo na regering bijna samen na chantok. Voor jou langer is man kies de money. En die NDP in een assemblee doen doen aan if des man kies de money. Zijn maar abotaki. Une werken mee. Ane woko dat de man bebari. Ane woko de juka de binnenland bewoners voor de stress naf kies aan money. Bra na zou de bezig. Oké, dat naar je mening. Dan naar mijn mening, ja. Mijn mening en ik sta achter mijn mening. En ik van dat ik minder beledigd nog eens maar. Mijn kan was maar confident aan mij. Want man of het man. Met dat pas ik ga baka mi egi gara. Maar sana mooi wan van Tori. Staatsolie. Want Tori ga wakano dat de man voor Français de totaal is dat de oliemaatschappij als sakamoni nou investeer money miljarden ook kwam afvallen voor sanang jee gezondheidszorg met bigi denk ik ai nou de man bigi investeer doen sanang money of zo anders zo Ja de man die daar de mag nodig toch de man de voor 4,5 jaar ba aan de mag dat de man doet afvallen sang de man do gi afvallen trouwens ons sabita bigi brara dat mi etaki namens DDB heb je toch onrecht de man doa manati heb je toch dat met mika straat dat keren no met tak tegenwoordig heb je toch want samen het ben doen heb je toch man probeer jare man kon sorry man tak lukono in afloop win soort regering die kon lop you kondre dai horoko gi you kondre sabi toch ama beda dorisi tak ama mo bof jatok ama sitak faja seti jare ma seta ma sotak yo you roko efino roko mim sorgu taki you op gezondheid mim sorgu taki op veiligheid mim sorgu taki ik kan kiswan money Pute isabi toch alles maar de roko kan bij ons dat you kan bij ons aan toe sana mas kon di demando sana ma kon di demando menak alasan baroko toch menak alasan baroko brada skaf alasan af ya reporter rape bar ya vakbondsleden bar ya DNA leden tak alasan sa kan do bom brada trouwens de man vergeet trouwens no meer alles mij bari trouwens meer meneer Piqué jere van mijn kari meneer Piqué meer meneer Piqué schreef dat nou over Sani voor VHP. Een 10 jaren plan voor de jaren 60. Nou, maar schrijf ervaring is belangrijk. Papa Anton de Kom. Consciousness Movement en Bari drapen alle woensdag bakken naar de €12. Sorry als er een bevolking. Taki de man is hier. De man komt voor vernietig uno. De man komt voor teka kondrek. En de man teka kondrek ba. De man teka kondrek ba. En ik wil niet constant het. Tak minom karneng. Bigi taki man VHP.
Meneer Samsung. Sabi toch, Cedric van Samsung na van meneer. Maar Cedric aan de kosher met taki samisi. Je na sang bij de een debat. Na mamanten taki. Je hebben schuldig aan man taki. Als zogenaamde biggie man. Meneer Hoefdraad. Moest kon naptak drapen. Of een verklaring. Jullie sang mag gaan verklaren. Dat sang nap gewoon aan de PR. En dan wel even, president misre tak brada. En als kies toen ze voor de score. Voor sora man, voor tegen man, tak lukken no brada. Als aan zij tak drapen. Naar rommel. Want de hoefdraad bent aan kon. Sap zeggen hoefdraad. De bestrotte hoefdraad. Rechterlijke bendes dat die aan kon drapen. Leg van een man strotte van 3 jaar lang aan een man strotte man toch. Baka 3 jaar dan moet je man. Ama die aan kon drapen. Ama zaken wakati. Stel me den veroordelen mano. Met teka man stroto. Ansan sa matakala de mina man van 3. Met begi. Tak te asan go for de man spreek me vrij. De man die stroto me. Mananga uma. Met de stroto den baka. Dat na mi wens. Dan kan ik 3 jaar heeft me libe stroto me gewoon. En te hoe draait betang. Na Samsung dat man met hoe draait. Mano. Stroto man gewoon. Alsof jong. De man daar maakt het ook. De rechterlijke macht deed de man aan het ook. Dus de rechter moet hij zeggen met taxeren. De rechter aan gewoon volgen de wakkerstraat die gogo bij een timpje batjouw naar een pis antroa. De rechterlijke macht allemaal die kiezen scoren topniveau. Stap. Toch je veroordelen man. Toch de veroordelen baas nou ook toe. Dat is een man dat hij toch. Maar luku asana. Dat is een man brada. Asana go vis krutu. Allemaal op de afkati. Een man corrupt. Maar dat. Je gaat dan een hoge raad of van zijn ding. De man hoge raad is er nou. Dat is de man hoge raad is er nou. Zade ba abi. Maar next. De man zogenaamd openbaar ministerie naar een PG. Dat man te regeren kondre. Zogenaamd rechterlijke macht. Dus je kan niet. Of waar je kan go. Je kan morgen varen. Hoger beroep next morgen. Maar onafhankelijke rechtspraak die de losvoerde man is. No de. Dat nek de mij dus en dat de man bewani en dat de man abinde anu. Maar de man. 80% alles aan die vooral economisch dan moest de man anu plus rechterlijke macht. En dan dat de mij die je ziet ook. Dan en dan schenk aandacht naar ons maar. Maar dus zou wani. Maar no de kotak Oliveni au kompona akondre toch? Oliveni maar oli nam kondre man even oli kon onder de mans bewend. Dus VAP de aanbewend. Jongen, brada, grapje met jongen. En die P vandaag of morgen, minus, hebben een soort positie de. Maar dan kon een positie dat dem gos don samen naar een man roko. No in een regering PVAP de NDP nam gos door roko naar een man. De man zijn landvernietigers, maar ik denk gewoon staan nomo. Den serefi. Maar goed dat je een volk op bepaald dadelijk toch? Een volk op bepaald. Dat is democratisch. Volk. Ja. Daarom ben ik met Kara volk. Volk van Suriname. Maar dat lijkt je op je pijl. Hoe erg is dat met dat jaren? Mi ben takken. Dat nooit. Unomrok samen nooit morgen naar de mannen zien. Aaron ben takken. Brad kanti ak napta bante te takken. Lasman, ben tegen man takken no. Ana wolle. Ika arki brada ika lafu masame takatru. Lasman met tegen man takken no. Wo pleeg verraad. Ama tegen man takken mine pleeg verraad. Mijn gegeven woord is een gegeven woord. Finisan kambo went baka finisan tegen man takken no brada. Unomrok kon naar de mannen zien. Maar dat zijn de jaren 60 tot 70. NPS, leg achterbaan uit dat kulkuna unomrokken naar een man is. Toch een paar maanden geleden, zei ik toch, finish aan het tijden met dat keer omsteen aan een chan. Dat net chan en laf ding. Maar alle mijn karama jullie staan, je van mijn karama. Alle bij je laf ding. Maar je zegt, maar met dat omsteden, maar NPS mopo uit de regering, toch NPS kotik mopo. NPS ne ben go stress. Ja, maar aman af NPS, aman tak omsteden, maar NPS harik mopo. Maar nee, in een verstand sernaat tonga bara. NPS ne ben go stress.
Dan nou die man go, dan nou die zogenaamd zijn kon fire dan mo mopo. En plus minus 1 minuut, rapen maar hier tak toch. De 6 man go, man, lo baka man is doing naar regering te op de anu te montapu et te kabigi money. Dan voor de kijken hoor toch. Maar meer dat ik man be bari dat ja steun aan financiën be bari dat steun aan toch. Dat is financiën tak steun aan maar toch NPS motor uit de regering. Lautori brara, des man de kiezen scoren bem tijden man tak keren no. Steun no man. Want winst draaien, de man be baro no. De man die go, de man is zogenaamd hoofdbestuur. Dus na de man met den plan, alles aan de zogenaamd hoofdbestuur is bepaald. Met de man go, maar onder de mora onder de man. Onder bij de eens man op hem over. Want dat is gewoon zuiver dat ik dan op hem over. Zijn ik dan op hem over. Vrede toch, broers vrees. Heb je toch. Maar door je barmale rotzooi. Die alle NDP'ers en vooral die baas. Maar kan bakken, maar tak bakken, want no, pokeri gay toch. Ik val aan die poker. Ik val aan een brunsie no de dan was niet. De dan was niet. Maar look nou, man brunsie maar. Maar eigenlijk toch brunsie op te verstaan, maar brunsie Belgo na in zee. Na Gerald. Na brunsie het tegen trouwens aan brunsie wan bel. Vorige maand die bij de minister van 2 maanden of van 2 weken erop. Maar Belgo zei tegen mevrouw Poki, tak mevrouw Poki, je tak mijn tekens aan. Ja, mijn tekens zijn mij zelf vast aan en goed ook. Als aan hasti, zeg je toch. Lek van Brunswijk taki, je legt taki aan een teken. Want look nou, maar sorry tak jong. Dus alles is fassie. Dus no, wie smaakt mij wel kan zeggen. Aan trap van Mirati, dan weet ik een NDP. Want Brunswijk het tegen mevrouw Poki tak, look nou, je kon toch, een potje doen rappen toch. Ik kan draaien van jou niet. Alle papieren die kon je aan nou. Ik teken toch, of je niet teken. Dat is wat ik. Nee, aan een teken naar de man die bent daar te tekenen. Maar mijn god, if you can don't know. Je moest tekenen op papier toch. Dan want ik nog teken niks. En als je nog teken niks, dan boon dat. Dan de papieren zou wijzen uit. Maar volgens mij aan het dringen door in het verstaan. Dat die komen, we zien meer kunnen zogenaamde herstel zijn. Bakar die herstel zijn, je tekent toch. Maar de mij Hari Truso. Rechter dit toch, dan hem gauw. Rechter. Isabatori toch. Chan nanga Noor Mohammed. De man was straffen, brada. De man moest gaan naar straffen. No, Isabatori, hij staat voor Pan-American. De man moest gaan, of niet de man moet gaan naar straffen. De man moest worden in staat van beschuldiging gesteld. Maar de heren heeft nog een PG toch. En dan zijn die zangbeka tegen meneer een famaning. Samson. Maar beka tegen hem toe toch. Die tak hoefdraad betang. PG. Zijn ik de man zijn een aanvraag kon in een camera. Ja, meerderheid erop toch. Dat meerderheid bestemt nee. Maar dat schrijft de man doen. Sabi toch. Dat met China wakker straat nu nog aan reis zitten en aan Noor Mohammed. Eigenlijk de man moet gwastraf en mijn vrouw. Even door Safara. Lek van die als een beetje die man stek over. De man zijn nog verzoek gebakken naar zogenaamd een PG. Dan zijn de man nog verzoek gebakken naar PG tak lokono. China Noor Mohammed. Sendengwe. Je kan doen sare wani. Knap vast. Dus alles aan nodig naar verkiezen. Na verkiezen, nou tak nou zo sa. Afrikaan moest blijken uit Sumai Konang, o minister. Maar zou je denken, zou je denken. Maar nou je tak de zodat die denk, maar goed tak amalazi, dat is zo op sa. If Chan lasi, dan is het staat ook wanda amana democratie toch. En wie Chan na lasi. Maar begi ala na blaka mai na kondrara, untan voor rustig kara, want de zodat je nou daar best kitramang. Alleen traman die mo kiri na, leksam tak ik ba mana sudati, amana mek onderscheid. Maar dan kon kir blakamang. Ay blakamang.
Oh, no, mina denk je man, de man ook gewoon zoek de man. Ik go, is dat zijn wereldnieuws in beeld. Aan mijn camera is ook nodig. Dat sang. Dus dat is lang. Dan had ik maar tegen je weet die blakke Jerry in om dat straat, je punt uit. En ik kan draaien van je niet. Maar wordt ook. Je staat niet de, ja, maar is de man van kastrati. Wat maar zit dat keren nou? Teken boen langa, kan liever nou over giden blakke man wang. Dat er was aan. Verkiezing komen om een jaar ik ben verkiezing kon altijd agobong. Zij dat dislees aan agobong dan. Dat men sorry toch te jullie te jullie oppresser is dat toch is dat werkelijk in lassie. En in de man bakay de sabi de man sabi doen. De man sabi doen. De man sabi na sabi ben de bezig. Ik moet rekenen. Bouwta betaken. Sabi toch? Bouwta betaken. Maar mevrouw Sinemos in aftak nak zei en ik kan arkisa metaken, maar in dusa metaki. Maar American af na ding. En ta doro safara da mastak de lasi de na maktimoro. Is op samsta 73 of 73 of 75 toch. En dan mas be brama kondre toch. Nee man brama kondre. En dan maak ik een pierboos toch lasmana her bigil lasma dire mataka mana verbroedering nangana wana si. Dan maak ik de man go gefeni na man kantoor molotov cocktail nangana wana. Mijn heren. In heren no mai hamat dat den to dat toch. Maar dat ben de voorzien, baka dat hij dat de man be kon lipse yang asi, de man be. Ja, de man be kon met matito risani, sambe go ala jaar bong. No brada, geen bedrieg. Says heren sana mai tang no toch. Im arki dan na tege toch im arki. Papa Anton de consciousness movement dan mij sorry hard fame taki en een plan voor de man is next de man no ben de tak zogenaamd de man de broederlijk naar de street. Ja de blakke man want de blakke man is dat sana blakke man toch a blakke man man feno pan pretinyang feno gras water man man de veng ba Maar luko yuna. dan ngasana ti. Ja, dan maar you know de eens. Maar wallo, is dat om doen rusman de na VAP toe. De man loopt VAP. Like van you loopt NDP of wat trama loopt ABOP. So wat doet man, wat doet doen rusman loopt VAP toe. Man of NDP er want tegen mina serna. Mi loopt serna. En is afstel met dat. Omdat luko NPS. Om jari NPS abi. NPS door tak ja dadelijk. Meer VAP abi. Dadelijk man volgens mij man dat 76 jaar ba. Sana man duga kondre. Mek de man sorry sa den duga kondre. Zogenaamd stabiliteit. Stabiliteit is mijn derde. Stabiliteit en veiligheid nodig. Stabiliteit monetair nodig. Stabiliteit en gezondheid nodig. Stabiliteit de mannen also de mijn tijd want jari pet 15 also de. Na dan na vooruitgang van kondre. Aher Bengeland bij de man. Trouwens, de man bij Kambo en dan bijna meer bijna 41 zetels. Sana man doe. Sana doe. Bouta een politicus jara. En we zijn met dat Bouta was geen politicus. Bouta vadong nee na politiek. Snap je toch? En dan maar ik kan er aan van wani. Mo bana wa kondre die als het ware de jaren mijlen ver. Toestrenang. Afessie. Ja, ze zei dat ook. Maar zit ook jongen, brada. Dit nodig, dat nodig, dat nodig. Maar brengen het ook jongen. Daar gaan we tijdens maar dat in afloop niet. Loba kondre, loop alle desma's die na kondre. En alles man moest man geniet. Voor alles aan na in kondre. Dat maakt een beetje rest aan contact. Vrij datra, vrij skoro, dresi, nyanyang, pindaga skoro na wana. Maar hier brunsie tak if in kong. Op pot vrij scoren, je hebt je geboren like baby. Je kiest gratis scoren, gratis gezondheidszorg. Amataking. En die tak was aan het banti. De man herhalen. Dus ik neem aan dat allemaal doen. Ja, neem actie brunsie de no sa ai do. Brunsie de na kere no toch. Ja, maar amatak aan de man sek voeren hoor. Wa man de net tapu ete. No brada, sansa mai tak na gewoon sabi una tak. Amatak as if een kan teken, if pen dat een kan make een kan seki dat ook zeggen dat amataki. No brada, if you know ma wakalik
Look at the biggest mat dat tegenboren in een wakatok je kruipitok. Dat ik begin kruipie de op een knap de wakatok. Dat tegen komt die morgen bij de waka flink is abitok. Dus dan man die naar midden staat voor waka flink, nanga wakakba. Maar man sabe onderscheid dat hij. Maar die worden geen dat kan man doen niks. Zijn met man doen niks. Met kan man tegen val zijn met kan man doen niks. A verhaal van man, lul verhaal. Sorry brother. A verhaal van man. Nee, moet niet zeggen lul, maar dat nou een kolder verhaal. Saya bedoel nou kolder. Saya bedoel. Dat is dubbel van gelul. Was een lavatory. Nou, maar dat heeft de misdong. Dat mi sorgo. Dat pas dan no. Pas dan no. Pe Brunswick dan no. Na stratas dan? Dat is Seichan. Nee, maar actie palmas dan na stratas dan. Amana makti. Amana tweede man van Condera. Amana vice-president. Is dat vice-president? Amana baas voor ministerraad. Maar Tjane bepaalt toch? Nee, ano, kasi Tjane bepaalt. Look nou, dus voor jou lang Tjane bepaalt, ja, tak libi Tjane bepaalt. Dat is heel wanneer. Dat zogenaamd de Sanamam kan stemmen, dat hij troonpresident, dat zei hij, doen ons Tjane bedoel. No, amatak vrij score, amatak vrij datra. Maar Tjane betaki, voor sabeko. Tjane betaki, maar gevaarlijk sorry. Tjane betaki. Alat in een koude 18 jaar na gaan we bokjes bigi jaren. Actie om niet agi wan jari. Maar kan mak even mak is het 5 jaar. Kan de nou doen. Maar kan dit team buitenlandse team kontek jari. Maar zeg hier wie jij joh. Maar dat wou dit ook. Dus look now. This is not ernstig takiara. De biggest man. De binnenlandbewoners. Vooral de abappers, snap je toch? Maar die guy die tak jong. Ronnie moest kambo wen. We me begiden. Toen ik naar stem ook. Mek de no stem tap Ronnie era. Dat pedem stem. Want Ronnie is de lasting. De stem tap NDP. NDP na enige politieke organisatie die daarna kon drapen. Die taki no. Mi, ne luku, sumana you, tot klori abi, vijfde eruit. Zodra iemand roko, met karif koroko. Oh ja. Abong, ontjara sanjiko. Look no. Mi look aan verleden toen voor een zogenaamde, aman Jagger Sew of na famane, of Jarap of na famane. Aman die ben zogenaamd, ama als het ware roko, die staatsolie del, voor staatsolie de tiden na die. Maar man kon een idee toch? Man kon een idee. Om te zien, dat ik deze de naam bouwt. Amana me mek onderscheid sumana you of sumana you. Tiden na die. Amana sreti e weiger fukara mane terwijl boten ze tegen maar dat kono misitaki you abak kennis sabi toch want amambero kan dat een geologische een mengdienst of na vader karasa isabi dat luku weer dan gaan wanati boten ze dat amang abak kennis boten ze dat no geen gekles met potina tap staatsolie dan nou die staatsolie daar. Dan nou die je interview weiger fukara mane. Fai sap ala desandisi, je luku news. Ano news mo amel luku brada. Dat fai sap desandisi. E di me shwara sap na WhatsApp. Wat je daar hola toch iets sap desandisi. Dan me tegi tok, he di me shwara sap. Lazy. Man alasan terus ada mai skrivi tu tok. Maar luku no amasani sa me taki, ana wan kwestie fu saman skrivi. Na man di so, aman drapete. Sabi toch, aman repete. Aman doe best bouta shibun dat ik aman zo cari waka en dan kan aman doe best werkelijk. Maar wie ze doe best? Maar die potje drapen, want voor dezelfde geld bouwt dat ik jongen mina. Pata bij wat is drapen, bouwt dat ik, pa bij wat is kan. Nee, aman nou kan gaan denken dat hij. Aman potje, aman pota man. Look sa aman doet hij. En aman waren,
En dan moet alle die partijen, dus en volgens mij, NPS na enige partij die nodig is aan man. Maar alle die partij, alle na man die bij de partij. Jere na mina kodi mo voor Big Brother. Alle die partij, alle na man die nodig is aan partij. Alle man ab DRS, dokter, die ingenieur, dat die. Zijn er in de partij, dan hebben we verkiezing. Dan hebben we verkiezing. NDP wint de verkiezing. En die NDP wint de verkiezing. En die BP tikt de allemaal naar corona. No, allemaal naar kruisen. Allemaal naar kruisen. Kruisen. Oké. Maar vrede kan man. Ik kan draaien vijf aan die muur. Aman dis af een mandati. Maar nou, kan je ons meteen mijn interview aan, dan stellen aan mijn aanvraag die toch, zei je dat ja. de man de interviewen man, ik heb zo scoren de man te zeggen, want nooit de man komt bij idee voor actie naar matak mami gara, ik ben ook aan een man toch. Is je man doen ogri? Maar kan je nou de man stellen afvraag wat die tak? De man stellen vraag de mijn vrede. No, ja, de journalist na grono. Sare do? Maar tak no. Sare tak, broko ba. Na broko ba de tak. De mij doet het best. No man, je hebt goede journalisten in Suriname, hoor. No me klapera. No, era no, mi blij gina ma isabi toch. Maar mi fen mi dat na mi fen era. En anosame taki na do ware, isabi toch. Maar mi fen taki. Te je dwaro ko disi toch. De anosaya duwang im du. Im lup sa tramai du. En luku fana mai doen. Isabi toch. En anos ternawang. He grond tabu des winsi ne verstamatal. Na mai vertalen gitu. Maar ik koti me voor, maar ik vijf weet bouta pota man si bouta si wan sani na man. Aso chan be si wan sani na vrouw ving, ama pota vrouw, ama be pote vrouw toen na spas olie toch. Ama be si na vrouw, ama be si na vrouw bij wale ken stref in het moro. Ama be tak a vrouw is juridisch sterk, a vrouw kan gos dong en a vrouw go na stas, stas ole do embuma. Is trouwens you wat you volg, des aan niet op social media. A vrouw do na stas ole te afagwekba. Volgens mij volgens mij zo gaan het maar gaan met een kiezen money. Maar want you sap desani, you sap desani man. Maar je moet tegen van vrouw. Minus dat we hier afverhaal voor een vrouw. No, mina volg als aan. Vrouw afverhaal na zo nou de oude student die bestuderen rechter naar de zand toe. Ja, maar dat doen ze sabi. Je kon door toch? Ja, en dan ben je slag. Maar dat doen ze sabi hoe dat ben bij. Maar dat net tijd dat maar takkie toch. Maar hier no. Maar Sorry, was aan dat look afro was daar ook toen naar raad van bestuur. Maar van maar dit hè. Ah, dit hè. Van maar dit. Ik kan beter bom op. Ja, maar alles maar die chan tak puro. Allemaal dit, allemaal dit. Allemaal dit. Oké, ik wil jumpen even. Ik ben daar was aan net toe voor Brunswijk dat de man moest. Look Brunswijk moest daar. Dat was smal op. Want look hoeveel iedereen man bij. Was aan de AK stadion. Ishi, ama best bang. Hier no. Daarom met tak altijd taki. Te man bekritiseer ons maar, isabi toch. Dat in een luku wang sas mij doe. Maar in luku ook dus je leven kritiek toch. Maar hem arki ook doe den kritiek voor trasma. En voor morgen maar. In hem god ervan uit tak hier no. Omdat na je leven kritiek en juna zogenaamd isab alasani. De mijn leven kritiek dat mijn luku en mijn luku asan van man. Sabi toch? Asan van man, brother. Mina sabi era dus een man contact maar mina hier no productieve san samen tak daar bij tak hier no. A kondre no boom. Afafa kondre draai no boom en die men kon naar regeren aan het dis me bewani. Sabi toch? Maar volgens mij amana sap next over de san zou tak ja stress. Is sabi toch voor als het ware herfstna volk moest man op disina op datina. Nee, amana tak amana so maar met tak san er toe brother. Dat is maar van man. De man kan nou weer naar bij met klappen aan. Hey brother. De mina pen arke was maar vrouw was maar geen stresselijk man leider. Heb je toch? De mi arke sas maar taki. Nu moest man formuleren een vraag tak meer no ai meer tak disi dan mo actie dat baka. Mijn heren is aan het toch. Jere, mooi. Zeg het dat ja, naar je mening. Mooi. Maar jere no. Maar de mij toe boen san toe, want luko de tak ook risi tak boen toe. Want amai toe boen san toe luko albina valida man go, chance zorgu dat stroom doro, ama sensan go. Petra wana be doro, chance zorgu dat maar pour dat pour nikeri pot drape. Dus ik tak boen toe dat ama doan boen san ji albina toe. Suma doa sani, chan doe na. Ala suma doe.
Je know myself is there met stand doen. Dan sor en dan so Brunswijk wananga abob. Dan sor a heel blaka gemeenschap. Dat lukono. No na mida makti. Meri geri en me showroom stamp man do, stamp kan do. Brunswijk godrape, isabi toch? Om te zien dat mijn leg toch binnen een persoonlijk stand van mij. Want nou maar ik me vertak het at de om een lange jakba. Maar wacht even lukken zijn opsta. Dan moet je toch een kubees zijn. No. Hè? Ja, een kubees is een scheldwoord. Is een scheldwoord. Is een uitdrukking dat je er afwas van je doet. Afwas van je doet. Amana boom. En dan kan je wachten. Om een lange terwijl de man stribi her net die drapen brokko de is heb toch in een net die maskiten ja man. Kom het minder de. Dan nou je rekenen dat die rekenen tijden maar dat keren. Dat je man nou je tijden maar dat boom. Dat doe zo wanneer. Dat chane sora man. Toch? Chane sora man dat lukken en wat je van mij kies blaka man. En plaats de man bij een nieuwe machine komt draaien. Maar ik wil oude brokken aan hem niet keren. Oude brokken aan hem niet keren, ik kan drapen. Voor de man. Volgens mij tjana na me moest brengen bij dat jongens. En ik kan horen maar uit die negen moon. Te bakken verkiezing. Dat verkiezing wat er maar zie, dat mijn brokken bakken. Dat is already wat de. Hey, brada. En dan mijn sorry, en om te zien van mij denk ik. Dan man, look at dat peroni de. If nou Ronnie make moeite. If nou Abob make moeite. Nee, dat mijn klopt nou. Tjantjaren kon. Dat man breedte, dat man teki. Maar matje een oplossing kon kan de trasana bende aan moment dat die. Oh, brada, dat moet je tjana grani nou. Hoe achterlijk moet je niet zijn, jongen? Snap je toch? Zijn er met een man een beetje kom, morgen snel. Want dan nou dat mij klagen. Nou, mijn moeder, volgens mij, jaren schrijf als aan het doen, voor dat wat er aan de stroom naar de mijn strip in Dungru. Waarom je schrijft bij Arki de man? Nou was maar bij Arki. Nou was maar bij Arki de man toch? Dan nou ineens Ronnie kon, Chane kon. Ronnie nou maar doen, Chane doen, dan mijn klopje Chane. Maar dan moet pas als de kalf verdronken is, dan men de put. Dat net ook, dat met karare. Meneer Karre blaka man wan nanga busnengere wan. No, me ka ala maya, nanga ala jowo. Tak lukon u kan taksa wani. U kan duso wani. Maar enige man, dan een partij, die tja Fernandez en Koina Kondre. NDP. Zeg je toch? Misre vrij taba passie, taba nieuw passie. Ik gooi erop naar een republiek. Brada, het is een lust. Gescheiden wegen, 4 bands. Dan een middenberm. Snap je toch? Dat je rijdt op pas zei per se in Europa. Ai, want zo ziet het eruit. Snap je toch? Terwijl je naar hier foto, minder foto. Maar brada, voetpas rem naar de. Je rijdt erop in rekenen, dat stapt maar snel weg. Maar ano denk ik, dat was snel weg. Met je toch gescheiden banen, toch middenberm, de alles aan je. Fire, boomverlichting. En te rijdt erop, toch? Vergeleken met een euro in die Ragandi-weg. Maar dat vond ik dat bijna een 3 kwartier. Maar je hebt van passie nee, zei het aquí. Nou, buiten ze een passage toch. Dat lukt zo doen, de blakke man. De hen is aan de kost, zo kan een passie nog zomaar passie. Maar dan mijn rest wel passie. Dan plaats voor de blakke man, tak, no. Ama boom. En dan tak, no. De man waar je stress-streffi. Je rijdt op passie dat toe, maar file naar drap, hè? Altijd. Nee. File naar de altijd. Je kan rijden, je kan je gas. Om te zien van hem achterlijk en bekrampen worden. Maar dan rijdt op een euro in die Ragandi ver. Als het ware, ze hebben gezegd, te rijdt drap, brada. Maar zij dan nooit drap met druk dan. Dat is mijn de nerja passie. De vrede boot aan de boot. Ja mensen, brada gassa, jou de baka cultuur TV speciaal voor jou. En je ziet het op die manier heeft zijn mening. Amal taking, amal chare la fasi kon toe dus una te kama kwalijk hè. Amal chare tori kon na invasi. Heb jij ook een mening? Bel naar Cultuur TV en jij kan ook hier zitten voor die Tori. Als aan de gezelligheid, amal jij tori. Dus ja, cool laf op kun zo. Ja.
Gitori. Even. Volgens mij mijn vriend, dat er pas de woordje bouwt. Dat is de boosje. Bouwt. Oei. Ja, maar vrede. Mijn vriend. Ja, maar vrede. Sta nou vrede. Sta je. Bouwt daar mijn vriend toch. Basi, minister Pede. Minister Pede. Aan je hoeft dat je met een boer. Hij moet eigenlijk eerlijk. Mi wens na tak jong. Mi kan mitang I want day ete. Before God elkaar of you of me. Ka oso. Olek van betak na eerste sani. Isa mi bete maar met tijd tak mi no verklapping. Mi want takai voor een sansami si in de buurt. En dat mi zou wani graag. Maar tegen, als je maar een app of telefoon, dan zeg ik, sama jongen. Ak sama itu wali, jika dia akan jiwa pingi, om pingi kan nama kata dan bisi. Lukuno de mij taken aan mi wij taken. Wan geheim. No wan geheim te wans man mo sabeng. A moment on tweedes ma sabeng. Ano wan geheim mora, want on tweedes ma of het trouwen traks ma bagado, taken bagado. Ano wan geheim mora bro. Maar in hem takasani, in tak om pingi. Nou, isap sana om pingi. Sana wan pingi ya. Om pingi, dus in aftake, maar je tak asambe de road. Ja. Asambe de. We mino attack no rood, no blauw, no wit. No next. Abe ab ai. No spam brother, if I do it vara, mo te is dat abi. Ja mensen, je ziet het gezelligheid. Het is zonnig weer hier in Rotterdam. En tegen Rotterdam weer Juan Tori. En tegen van de heer King Bakay Gentori. De heer King, ja, Relong, Juan Tori hè? Ja, me Juan Tori no spam brother, want look no. Disi, nou een bericht, sama sengo, de jongens maar die gaan in NDP. Vooral na amanisi Jamiro of na faman en Pink. Sabi toch? Want fos den door safara, ik heb met tijd dat ik me volg staan en amas ook. Toen ben je een man die ben, ik heb leger kritiek naar tapu NDP en soortgenoten. Maar ik vind het dapper voor een dat ik een voor umas maar, sabi toch? En dat is manas chorus maar en een man toe is sabi toch, want ze zijn ondernemer, sabi toch? Umas man onderneemster. Tak den teka stap de godrape. O wansan san wan tegen tak lukono barara. Gona in politiek. Toch? In Amerika tak na inwang een organisatie pe sma e barla funanga wanati. No. Gona in politiek na in westpenesje go. Sabi to. En me kan een westpenes omdat hij wie is nou VAP, wie is nou NDP, wie is nou NPS. Allemaal een westvenis, brother. En tegen in de society, in een boom voor kennis. En een kennis zijn moest hebben, en een tjinse kennis voor ondernemerschap zou je doen. No. Een kennis moet de wereld omvatten. In stap zijn naar grond tapu. En tegen drapen toe. In de society. In a one denki. In a one visie. Want ik kan draaien van je wanneer. Srenang aan een tien weer de tapen servie. Of Srenang hebben staan en wana in een grondtapu. Want alles aan zij zijn aan grondtapu. A betrekken aan Srenang toe. Alles aan zij zijn Srenang. A betrekken aan grondtapu toe. En in a one visie brada. In a one denki visie. Dat kun je met denki tak jong. Someone waka rechts of waka links. Ik kan draaien van je wanneer. In a one denk, want ik vind a one denk in a one visie, brada. Yo, lassie. Want de man dat ging tegen een organisatie naar minder zo kan je go. Want die bouwt bij de NDP, van bouwt de belander of van de belander drapen. Want lok kan je man bij lonting. Maar de kan je man die bevreden de long way. En dat is want aan Abra. Hey, maar want ik ben hier want Tori dat want lopen over qua en abab no de sabes daarna NDP.
Maar manati, ja, mina tegen, mina samen tang, maar ik heb geen hoge ding voor een soort manati. Want we vallen hem al, men lang het ik heb lang akbana met dat die de man de drapen, de man een partij die zijn. Ik kan de one start jaren. En kan de lukken als een voor Sibrano. Maar tegen eerlijk, dus ik denk samen het doen no. Dus minus op mijn plaats samen. Dus eigenlijk me een man is. Inscrif zei denk ik, de poten een envelop, de plakken envelop tapu, de takkie je wacht die, de verrichtingen af. Sabi toch? Te one day, sabi toch? Te man doen een move. Op je envelop zei beschrijf drapen en even move van mij ook kon overeen. Sa je bedenken, de kan tak jong ai. Zij bedenken boom en kan de samen de boom. Nou, maar mening kan dat maar vier dat hij mag zijn waar hij wil. Respect daarvoor. Ja. Dan met hij respect daarvoor. Minder bekritisch zijn maar. Ja, dan hij mag gaan waar hij wil. Maar sansa met denken. Maar tegen brada. Met denk, zijn mij dat met denken ja, die zijn al jaren want om de 5 jaar verkiezingen gekomen. Is dat toch? Maar sansa denk voor amang. Men denkt dat van mij. Snap je denkt dat over 5 jaar maar ook wat VAP of zo? No. En tegen met kan je over 5 of 10 jaar man kon een hetra openbaringen die kan je ons hebben verwacht dat lukken nou. Nee, naar rechten dat aan bengo. Nee, look, ama. Nee, verwacht die van man. Ama is dom, ama tak je met je toeleider, met je bouta, met je brunsie bouta, no den nou dus met wat brunsie, met wat steun brunsie. Dus ja, pa mas na een visie, na een sa een eshi. Maar dat moet leg je uit toch. Je gewoon wereldbeeld, toch? De spelletjes die vinden plaats in een wereldbeeld. De plaats den pionnen. Tap den prijs, die legt van buiten bij tak lukken nou. Als er nou een schaakbord, onder bezig is schaken, is dat toch? En zo mensen allemaal zijn lek pionnen tap een bord. Tidak maar jumpen zo, tamara maar jumpen zo, pa maar belanden of pa maar no belanden over tamara, tamara, no, maar dat is toch? En dat we wachten lukken. Maar no de factories don't tap een schaakbord, zo mij winnen no de denk ik. Zo maar winnen. Maar tegen me, ik heb geen beeld daarover. If je look at schaakbord no de. Mine maar zit daar schaakbord voor bas. Yes, toch? Yes, je voor. Mine zie maar miwen stakkie is dat toch? Dat met tegen dat jong. Alles maar in zijn naam. Groen, jerry, blaka. Ik denk don, denk boom. Takkie. Ik kan draaien van jou de machine een voorbeeld voor 10 jaar NDP. En dan was hij 5 jaar VHP Brunswijk. Dan ben je dan net contact met 5 jaar VHP ABOB. Kom je ABOB? In Karaman Brunswijk. ABOB. Jong, maar die vernietigen kan komen, jong. Dus eens dan zou ik gaan doen, vooral de slimstemmers. Hoe mensen taki, is dat toch? Hoe horen we dat aan? Dan was man af gastrati moro tak de go protesteer. Wacht dit uit den doro. Dan zorg dat ik, like voor bij NPS 41, dan kan ik NDP 51. Zo voor. Allemaal. Alle de stoeren. Maar dan een inrecht en verkeer. Ano, inrecht en verkeer, omdat hij een man die de bakkastuur heeft. Zorg een man bataki, te in de bakkastuur. Ano, inrecht en verkeer. Nou, allemaal verkeer. Allemaal injang. Allemaal edring. En maar zorg dat ik lukken nou. Zij hebben niet meer te brengen. De mannen begrijpen dat taman taki dat lukken nou. Lek van een taki dat NDP doet dit, NDP doet dat. Maar de boten ze doen dat niet. Maar omdat een man een leider, omdat ik lukken op de andere meter, dat met ik verantwoording. En dat nou een gentleman taki brengen. Maar je denkt dat dat boont je een kontra F1 man om een tax heeft staan. Ai. Je denkt aan morgen. Ai, morgen. If 2 months down, like van Brunswijk down, dan ga chance down, dat ik kan horen. Dus er is even weg. Moet je een voorbeeld brada. Baka Tweede Wereldoorlog toch? Is het Samsung China toch? Is het Samsung China? Is het zomaar op een knap trappen toch? Maar ze toen dat brada. Is het niet me? In de eens naar me denk ik, get out. Want me heb one passie no more. One rechter no more. En een rechter dat me go. Suma no wani. Adoro op het goe.
Maar sommige want tang volg me, dat we tang dat we lukken zijn psa. Lukken nog geen 75 jaar baka. Zie nou, wereldpower no. Wereld, brada. En bijna kan tak joh, nou wat zeggen, if anana, kan ananas schrijven, ja, maar album zo van dat. Zo denk in een spiritueel, is het ook. Kan ananas schrijven, dat lukken nou. Als ana, wat hij denkt, boom. Maar China trouwens wereldpower. En samen naar Amerika. Amerika, going down. Hebben ze zo vervoer naar moeders. Hey brother, Amerika. China ala dat hier. No. Amerika. Ai, Suma borotra. suma monatra China. Ai, ya la fu brother. Look no. Suma borotra. China. Look no. Zij zijn met tak monatra. Tegenwoordig in het tensauwe libinono, als hij gong naar een pistool, als hij naar een denki. Wakti hori pena no mo actie was. Stel je wat vraag. If you come Libi in one country, se pay ball Libi, Amerika no so China. China. I ball Liba China. Ai. Want des maar voor China, no one tai China, de one tai Amerika. Sama tegen dat. Me. Look no. China ino baba tak next. Sama tegen dat. Des maar China one go tai Amerika. En natuurlijk, look no. Abere geven zo ik die zitten. Eenzijdig. Is het toch? Want look no. Ja, you volg. Nee, social sani. Natuurlijk, maar look alles. Omdat look no zij zijn in toch look toch dat mensen sorry tak te weten dat je moet maar tak over alles aan. Tweede dat een website is het toch? Je scroll, daar zit dat je een berichtgeving zei kies ja. Amana boenstref schrijf je want mij sorry dat je. Als zijn een Jew doen aan een Arabier no kan schrijf je. Maar toch de man ja in is next stap aan de west. Lek de mij tak no mo tak je. Lek vader een Jew etaki. Yo kir Hamas drape. Ukir Hamas drape. Alles is er maar kir Hamas, de maar kir bijna dusu. Maar kir bijna dusu Palestijnen. Is het bezig. Pat katori klari. Maar daar tegenover, de man is sorry dat ik lukken no. Sorry. Asansa den Juwani. Want de Juwan, de man vertellen de man. Maar stel je een vraag. Even, den Juwan, de man vertellen de man. Want lukken no. Amerika, je hebt den Juw vervaren. Maar dan wat ik wil dat je. De alle raket voor de Arabieren. Amerika, je hebt de man toch. Mek Amerika, je hebt de man. If Amerika nou je ben een wand ik den klari. Maar ze hebben toch naar mijn bedrijf. Men zou even vooral de staan. Naar mijn bedrijf de Amerikaanse schrijft dat if you know one enough je hebt memora maar imore dat tegen wat je memora maar niet tref ook val je tref aan. Is dat wat dat? Is dat Israël is dat maar asani. A bom. Look no, a bom de man gebruiken no. Is dat voor zijde? Israël abeng. Israël ta man gebruiken no. Is dat voor zijde? En als Rusland en Amerikaan ben orde stress even toch. Mi aba bom. If je terug meer terug dat zei ik op sa. If Israël ta kouter een bom, giwan Arabieri. Dan moet dat de restaurant hebben dat keren no. Hoewel op ding, maar no allemaal beter verniezen de voor definitief ga je grond op. Ai. Dus je wil dus if no de to take a day mag gewoon kondre go Libia. Amerika no China. China brother. Is dat goed hè? Maar is dat tak Chinees? Look no mina stap tak Chinees. Fire Libia. Look no alla prespedoro op regels, wetten en orde. Is dat toch? Maar is dat tak Engels? Nee maar los daarvan. Look no. If you go naar kondre go tang en die van Frankfurt na kondre. Dat is totaal naar mijn tak drapen. Je leert dat al. Maar no, is dat tak Engels in dat tak Chinees. Look no bara. Maar is dat one word? Ik wacht niet nou meer actief. Is dat one word? Is dat tak one word Chinees? No. Is dat tak van de mij tak foru of zo? No. Nooit bij chow en kip. No. Nooit bij kai. Maar look no, serre mi moest tak. Mi moest tak met in Holland Melibi en Suriname. En Holland indoctrineren. Ik baat op plaats voor Nederlands. Dan deed me tong, is dat toch? Ja, brasa. Je ziet atore gwanga langa ja hier to Rotterdam. En hoe sabi te cultuur nou president is het special. En natuurlijk, aan telefoon, maar dat jongen moet bellen, want mi want taktori.
En ja, je amai taki. Una kataka wane taki, amai takala sani. Dus utekatori, una atibronta pa ma van takwa sani oso. Nee, lafatori of bella ma wan takwa sani potwa san in a comments da. Tralita we tek de comments baga. Ai fa waka watori dete. Watori dete ai big brara. Wan lukuna. People for now arkibuara want verleden na met takwa sani takyo ma fen oli de la pena ma presdi. Maar if me kan herinner me volg een programma boom. Dat man papa Anton de Kombe takyo eerste oli serama befeni. Na Sifa Plein. Mindera foto alas masa pe Sifa Plein de tok. Daar na fos prospere man boro. Dat man fen oli, dat die man fen oli na tapa oli baga. Dus oli daar bede. Volgens mij drapa na onderzee, volgens mij olie moest dit ja. Want na tap de man tap apeti drape baga. If me no vergis me, ik kan tak me vergis me ja. Want die me volg boom, want me no mama me lop arki boom. De man betak na Sifa Plein en volgens mij na drape panel was na olie. En dan want trapresi. Dus olie tori disi, isabi toch. Me bedoel tak ja, no nee mi kwara kara. De man is hier. Dus hij bij wat uno. Wat je nog bij mi karon bij ons kan. Sorry. U kan kalme voor wanneer jaren, maar zo gewoon karon schrijven. Mijn karon no schaat na met gewoon bij wanneer gewoon. Hindustani, isabi toch. Ano was geld na gewoon. Ano was geld wordt. Oh no, woord. Ja, een woord. Isabi een soort branche onbedit. Zogenaamd een soort branche onmopokona. Srenantok, die de man sente kuno. Ube kon comprani. En dan suma ontvang mo drape tak boy tak na ma sente kuno mo sap na suma bem libitok. Dat tap wan jari. Dat tap wan presi. Na uno lek blaga man tak. En do ontvang tak era na. No wan den jara. Mek de gokota. No. Onyan dinge na o serefi. Ana olitori kan draai fa wani. Basa. Deze reden na no bouters. Dan was maar een gia grani. Maar tek you grani era. Den af gien. Mana you grani. You see tak era no brada. We fight drang, go drang kong. Efa sande da ko proberen da ko meken. Sabi tok. A hier dam dire man set one deal by Adam abratak no de man af pai commit 20-30. Tak de mai pai ala yari some money. No sana na pai na money. Tak de mai kosun tabasana tete. Isabi tok. Tare mai kosi tapasana da malam be bayazan. Ja, so gaan dan amana ben baien. Wana voorspellen van geld wan sang. Nou een lening dan man beteki. El ook no bara mal legen was akel sana mai kar hoefdraad. Ja, brada. Maar dat idee bij de baka voor bij Adam dat stroom boko morobon kopo. Nee, maar dat me leg uit ook. If de man bij Adam, dan man moet ben tampai Adam go met 20, 30 of 35 om mijn money ala jari. Maar nu de man af bij man dat moro. Want man bij Adam na Fernando en dat je levert Fernando een besparing voor bijna 60 miljoen ala jari op. Ja, nou valk boonsan toch. Maar boonsan niet ook. Maar toch, de man bij kost dat keren nou. Dat mijn lenu lo money, sada mij doanga money, sada man doanga money. Si daar money de. Maar die zijn een goudbedrijf bij daar zijn toe voor Canada. De man kan bij bayasan dat toch. Maar dat mensen sorry toch, lukono. Maar dat mij leggen uit dat winst tot de regering kon instellen. Door abe moeilijk. Dus ik bouw dat bij, ik kan bouw dat bij een goud sani. Die de man, on was niet, zie maar apparaat. Ja, maar bouw dan maar bij Abraham dat mij leggen de deal zijn met kan in Hebron gewoon deal zomaar toch. In Hebron gewoon overeenkomst zomaar. Ja, want on Canada bij ook motor uit zijn angwe. Dat de man bij dat zei, dat zijn dan bij go to, want Arakenen zijn dan ook kan bij. Omdat hij het deal zijn de man serenga Canadees dat men sabi armo tay elek na samen tak no na sami denk ik tien zo. De man serenga den Canadees toch. Dus als aan bedef den Canadees. Ja, maar dat moet je bakken uit. Nee, maar ja no, even aan den Canadees. Toch? Dan had ik de Canadees bij mag bepaal gisu maar de seren en dat nou aan die no maar nooit na in een kondre. Eerst is maar die zei seren na sanang. In baka if sanang no want baka dat die want to idong kon beeld. Maar dat me leggen maar deal sameki. En dat deal dat na NPS me kan deal dat jara. Na NPS seren gide man
Dat lukken nou, je mag abeng na onder je beheer en je mag doen en zeggen wanneer. Want de NPS de pot in dat deal dat lukken nou. In Sernaya. Tak a moment saya go baka in sereng ki Sernaya baka. Dari de mana mama sereng gino wasma tak. De mana mama sereng gino wasma. Asandat na bede na deal. Asandat no de na deal. Be harip ki sa jaga. Dus asandat na bede na deal. Even bede na deal de mana mama sereng gino nesi tak. Wat is nesi sereng basi tak yo. Ja, de mana onderhandel boom. Maar dan leg je tak na NPS tak. De voorbeest. No, dat is dat in de takkie maar. Dat is dat in de achter weer. Nou, een beetje. No. Maar is dat Wel libis mijn no, dat is man. nee, maar dat is pavatori tak. Dat is pavatori tak want look nou. Moet ik eerlijk. Het is mijn takkie, dat mij vindt tak. Ja, je bent te emotioneel die zeggen, mami garam, dat ben ik naar libis man. Alla libis man de nanga emotie. Awa abib sinsemora trauma abib chimora trauma. Maar terwijl dat je dan vindt dat je bent geëmotioneerd. Nee, brada. Je bent geëmotioneerd omdat in een lugo, in een argument met emotie. Argi samen taki na actori over sami abeng. De Canadees de kan zeggen die sumare wani. En de man zeggen die sumare wani. Senana zeggen de man kan actie maar tak vakkan. En die bouwt dat door. Zou me san seti. Bouwt dan kan gebruiken dat zomaar dat wanneer ze even man gebruiken dat zomaar tak je ons sepsarape. Zo maar man. Maar de bouwt er dus maar de bouwt er zijn sableisi. Maar de bouwt er is dat kan overeenkomen dat met kinderen na. Dat me leg uit dat nou. Dus wie tot de regering komt. Do abe moeilijk wanneer san sara man die seti. Ze hebben toch de man zitten tap papieren. Lekker san sabe hier fa. Van project 58 of Samasani. Jong brother, heb de man, look nou, ik niet sabiara. Ik brother, zijn naar kondre jong. Verleden me hier want tori Blok 58. Blok 58. Na jaar reden, dan otegi a parlement pe amande verschuldigd. Dat look nou, misat wan deal na bijvoorbeeld de oliemaatschappij nou. Dat de man die regeringsrevie. Dat man is am niks. Dan is dat reden. Maar moest toen. zit wat deel parlement stap zei sa. Dat moest je toch. Dus asan zit in geheim. Natuurlijk. Dan is dat reden. No, brother. Maar nou dem hier want tor to Japan haven drap hè. En Japan biggie bedrijf in Sernang. Dat zij tek is zij make stong aan. Is me kan ning. Maar nou kan ja. Nee, maar Japan minister toe sa abasem ning. Dat bij waar, brother. En zij zijn nog hè. Dat de mij tak jongen de zijn confia haven dat de sadra bij de gona man dat was. Dus van ja san van kondre. Ik ga naar manat haven de particulier. De meer atore tak van mij na principe tak atore dat is principe tak bon santo. Omdat de commissie dat. Dus als je zegt van dus nona open golden mij zo dat ik nou. We doen sa unwani. En je kan tak say wani. Doe sa unwani. Baka 25 mei 2025. Dan Lucas op sa. If you want tronkonen, dan kan tronkonen. Maar ik kan schrijven dat je zegt dat je bakkai de. Wie is je nou koning? Je moest konami. Dat moment dat je moest konami. A teken kaba. A ding de man anukba. En dat de man bewani. Je zegt kan je waka gewoon tak. Kan nespan. Ik ben Allah san saja nono. A jari de van ma dama otaki. Saman teken nanga saman teken. Eigenlijk de man, dus de man van NDP, allemaal hebben op een heel fucking vergadering. Dan gaan we gaan dan man takeren baka vergaderen. We komen baka de we leveren kritiek. Jullie gaan dus zo'n aantak. De man is vertegenwoordiger. De man is 16 rappen, brada. Snap je toch? Dat jullie de man een verklaring, de man is op niks. Maar je teken. En dan bouwt hij bij de wasan. Hier die jana tam Nederland die boeien dat je van wat dictator jana insternang. Amai teken ja on, amai teken dit, amai teken dat. Ik ben boem maar voor si. Maar dat met taki era mokara man in Belfort. Maar dat met taki, maar dat met taki. Maar met taki maar
De papa. Hij was samen aan beterschap natuurlijk, want van mij was hij niet... Maar hij was samen bezig, maar alles maar moet vragen de eigen aftak. Samsan aan man. Samsan aan man. Maar vrouw die doet ook. Patricia Ednal betaki doet ook. Ja, ja, maar aan Patricia Ednal no. Maar dat is even dan. Mister, dat is actie chan. Die maakt niet ja. Maar bellen dadelijk. Look at now. Mire, we hebben het is jaren, maar hier dat je ons smata kasani. Volgens mij na ina DNA, de mata nee na ina gewoon staan de mata kita klukuno. De masi chang gua India, to. De mata de masi pot chan pot om bigit. Sama po tapere. Wakroon. Wakroon. Wakroon apa po tapere. Pot om bigit to dat tape. Cuma jak tadi. Smata dati. Mina maar contact smata. Maar anyhow, het is in het publieke ruimte gezegd. Samen gaan doen naar India. Sabi toch? En de man shaman, dat bakadati, de man zit ook in een paleis voor onderdrapen in Sernang. Maar terug kouru en kouru merkie dat beeld drapen naar een wanati. Dat is mijn taki. Ja, dat is mijn taki, ja. En aan de middag is maar in Sernang taki. Ja, maar op camera in een paleis of zo. Ja. Brada. Je pot geborgen camera in het paleis. Lugu zo bij gebok merkie. Brada, je gaat op de camera mij nog maar. Yo go yo pate may nang mapamora tanra pe. Ik go op de camera in de camera. In de zapide. Ay, Verdwaal. Lassie. Maar look na alle kraba postop. As ang voetbal voor nou valk sanyara. Maar ben kon siki alas, maar kan siki we kloppen af. Maar nou, man sap so sika man be abi. No, man sap so sika. Ben gua Colombiano so go. Man sap abi go man lugu suma o ye payaman. Payaman sik te kosten. Suma, ina suma. Amani sika man. Suma. Amani sika man tak. Bigi basif abop. No, dat una sabi dat. Eh, brada. Nee, dat una sabi una. Bas ko na was ma. Nee, baskër man sa me kama go pa yan. Kan Ama be ko sama day na nga. de man na família. De man na familie. Familie kay familie blijf van. Do da no to trabalho je patrão visa yon. Dan me kama wa ko fara mano na fano tak next more. De man na mati na man brada na man família. Ko horen so dat ko hoop dat alles wat kabong jamang en dat sa kompong. En wie ook aan de macht mag komen straks, dat a people voor Sanang, die moet er beter van worden. Dat is ons wens. We weten dat Tori lafu, maar serieus one day niet. Dus mensen, atibronnen day niet, Sanang was Tori laf Tori, maar met een boodschap. Dus Bradanga staat daar in Suriname, Nederland of waar ook ter wereld. Dit is het weer Cultuurus TV speciaal voor jou. Maar if one Tori heeft takete, dan natuurlijk. Wanneer Kings dolek janam sei, if was aan de te voor zo tek afscheid want als i. Atorella. Nee, maar bar odi toe. Maar alles maar sabi ko di karama hebi na nga fluk in a kondre. Je hoeft dan nou de sipe a fluk de. En men vraagt me eigen serie met de kardes maar is nou een fluk. Sabi toch. Den on kade een fluk. Because like for alles er na sabi dat if you stem tap and NPS stem tap VHP NPS bij motor te regeren zei het aquí. No brother me begi alade blaga mana Hindustani na Japanese die want stem tap NPS on stem tap NPS want in NPS ja tus mij waga de flukas ma No man. nee maar het is de waarheid brother. Dat lukt amanda. Dat is de nooit one day amang kardes mama teres batak lugono. Isabi toch instrument tongo, instrument samenleving. Het is karang maar vloek. Ja, maar dat kan de voorzien, maar nou als een ten kon draaien. 5 jaar geleden brother. Ten kon draaien, des mij go step tap suma de wani, maar men make dem man denki boom. Mek den luku de sani dat asane go naar kondre suma bedoel moro boom. Ibe abnyang 5 jaar geleden of in de abnyang fasan bede. Dus je moet even te raden gaan. Luku zo pemopota.
Reu de step dadelijk. Ben je op het ding? If me be poten, me pot allemaal al zijn tegen 51. 51 stem op pot op NDP. Mensen, jullie hebben het gehoord. Maar me de zeker dat ten man het kon aan een machtibak. En niet de man abba meerderheid, maar if de man komt door een regering, snap je toch? Omdat de man aan denken, de man aan visie, de man sap tak lukono, de man aan programma, van de man zit dat kondre. Maar me begin dat keren no, if PAP de naar de regering dat hij, dan moet je teka gogos doen luko bakasare door. Dat is een vervoer man. Ja, mensen, jullie hebben het gehoord. Dit was het ook alweer Cultuur TV speciaal voor jou. Hier op deze prachtige zondagmiddag. Van 6 oktober 2024. Me gaan bar auditor. Well, people voor Suriname. People voor Suriname, me barwa oriëra. Me barwa oriëra, me her ati. En oriëra, aan een bepaald ras no, na wala mala, Jerry, groen, wala mala. Omdat die migro na wala mala en sabi dat asambede altijd lobby na presidi nya na dringi. Maar de man is die bekons die kos dono no, de mama prato no. Maar de mama prato no. Omdat ano de mek uno. A bigi man die mek uno of no bigi vrouw. Am mek tak wala mala muslim sama. Lek libismo, una libisma, lek libismo un lib na ons serisi. A pos mi vergeti. Misschien sabi harminam neki, maar harminam yesi tak brada. Ita gad brada instrana, maar yang sadra betures missa, me barrio odiara. Bro SLD. Me barrio odiara, me bar brada Kenneth na Emma. Gezondheid. Na lafu na adri, me bar alas ma odi. Is bij John Robert King, de king van Rotterdam. De king van Rotterdam, ja mensen. En ik afscheid voor nu, want Tori deed hè. En zeer binnenkort Bagada. Hoe is dat nou? San Bagada, Tori G. Hopelijk regent het niet, dan zitten we hier weer op deze plek. Dus dan moeilijk op was dat trouwens hier alleen want het is herfst hier weer in Nederland. En dat had ik alleen kon touwen niet baga. Plotseling ineens een regenbui. En sneeuw ook. Hij sneeuwt ook. Dat winter. Maar goed, mensen, dit was het weer ook voor vandaag. Volgende week of over 2 weken dan zijn we er weer. Cultuur TV speciaal voor jou. En we baru een suite odi. Ulobus review. Bondru makandra. Want natrobi sumana you. Hun is dan niet blakaman. Iedereen alles maar bondru. En go boos renang op. Alles aan die wetak ja. Dat zo je. Ja, voor het goede doel. Na laftori, suitori, maar een boodschap. Denaini. Iedereen, bye bye, zwaai zwaai tambong en blijf gezond. Cultuur TV speciaal voor jou.